Welcome, Schorpionetjes. Oké, Schorpionetjes. De eerste 2 weken is een goed tijd om dingen te doen. Als je wil some sort of verandering. De eerste 2 weken kom jullie Schorpioen achter dat there was some sort of a geheim contractual overeenkomst over a house that about a wrong person must clear and create some sort of a geheim contractual overeenkomst over a house and gave it on a Leo. En mensen nou komen achter de geheim van een ram en wat een ram afgedaan door jaloezie. Tweede week is ook een goed week omdat je hebt de frequency van 6, 5, 6 en 7. En deze 2 weken carry the frequency and the vibration frequency of 5, 6, 7. En dat is goed voor de 2 eerste weken. Je krijgt iets meer te doen. De derde week is wanneer een weegschaal is nou kapot, omdat mensen recognize wat een weegschaal heeft gedaan. Een weegschaal en Leo. Een weegschaal en zijn moeder, dat is een boodschatter. Een ram en een Leo is kapot. Mensen nou krijgen inzicht en recognize wie deze mensen zijn en wat deze mensen hebben gedaan. De derde week is de week van de maag, de season van de maag. En de vierde van de maag begint in de derde week. De vierde week is ook goed vanwege door a transition in a corporation en een crave wordt gepakt voor de daden wat a crave heeft gedaan tegen sommige van jullie Schorpioen. Oké? Dus we gaan even kijken. Dus de eerste weken in de eerste house, jaloezie. Mensen in authority. Dus is Venus. Waterman in Venus. Venus in Waterman. Venus in Waterman. Venus in Waterman is over a Waterman person of een onderzoek levert op de jaloezie van een ram en wat een ram heeft tegen jullie Schorpioen gedaan. Oké? Dan, there is a situatie met de house en a corporation institution now recognize that a house is niet voor een Leo. A corporation institution recognize dat a Leo zit te liggen en bedrieger. En dat a Leo doet als if ze is een Schorpioen en mensen recognize deze Leo is niet een Schorpioen. Mensen nou krijgen inzicht en recognize dat a ram had de documentatie en informatie van een Leo gegeven. En dat is de reden hoe this Leo krijgt a house documentatie en informatie was door een ram. Mensen now recognize that some sort of a geheim contractual overeenkomst, a boodschatter, had created some sort of a geheim contractual overeenkomst. Door de verbruiken van je naam of je informatie. Whoever the secret contractual overeenkomst was opgezet, is een boodschatter, had het gedaan. Als we bekijken de tweede house, heel veel van jullie jong Schorpioen krijgt geld terug. Dit is geld wat mensen hebben nou gerecognized dat een Leo heb je gegevens gebruikt en je krijgt geld terug. Oké, dus dat is positief. A cycle is definitely over voor een maagman. Mensen nou recognize hoe far een maag en zijn partner is gegaan. Mensen krijgen inzicht en recognize dat een maag en zijn partner masculeren een situatie en creëren chaos. Verdriet voor een crave vrouw. Omdat een crave vrouw and a Leo create some sort of an illusion surrounding a house and mensen recognize, nee, dat is niet waar. Deze crave vrouw sprak de waarheid niet. En mensen recognize dat deze crave vrouw gebruikt de data, informatie en de bedrijven informatie van een Stenbosch. And create some sort of an illusion that zij had some sort of a corporation. And now ze recognize it is niet waar. Problematic situatie in de derde house. De derde house is de house van zus, broer.
it can dat ruzie, dat de politie moest thuiskomen. Een groot ruzie wordt ontploft in a corporation institution vanwege dat een tweeling recognize dat een weeskal en een tweeling en een ram deed iets dat was niet boven water. Nou, sommige van jullie Schorpioen is in relatie met een weeskal. En mensen recognize dat de weeskal en de zus en de broer formalize some sort of a chaos rond u en je family. En die wordt opgepakt. Dus het is een verrassing dat jullie Schorpioen worden zo verrast om te weten wat is gebeurd. Voor sommige van jullie Schorpioen, het is je kind dat is opgepakt. Some sort of informatie komt uit dat jullie Schorpioen wordt geholpen. Jullie Schorpioen nou recognize dat je eigen partner, vriendin of vriend have je onder de bos gegooid en daar beschermt je en je krijgt some sort of a help. I crave that run some sort of a corporation and work samen met de tweelingman wordt opgepakt. Mensen nou recognize dat deze crave sprak de waarheid niet. En deze crave is nou in heel veel problemen. En een tweeling dat hebben crave geholpen is ook in problemen. Bezorg verdriet voor een tweeling. Een tweeling nou recognize iets over een kind. Een tweeling nou recognize dat some sort of a contractual overeenkomst that was created in the verleden. Dat mensen nou recognize that it was niet gebaseerd op feiten. Dus de tweeling wordt ontslagen, maar de tweeling zit om te zeggen dat jullie Schorpioen was hun kind en mensen recognize, nee, deze kind was gestolen, deze kind, some sort of a geheim contractual overeenkomst. Toen je was een baby, Schorpioen was creëerd, dat was niet gebaseerd op feiten. En daarom die gaat nou terugkijken en recognize dat een boodschapte vrouw was degene dat created. En mensen gaan nou recognize dat deze boodschapte vrouw later hebben je data en informatie verbruiken. Oké? Nou, transition voor een visvrouw. Sommigen van jullie dat is in een relatie met een visvrouw. Als je bent getrouwd, some sort of a beëindiging. En mensen nou recognize in a corporation institution dat een visvrouw creëert some sort of a deceptive play. Mensen nou krijgen inzicht en recognize. Een eind is hier voor een young crave. Mensen nou recognize, omdat de Schorpioen gaat nou recognize dat de young crave sprak de waarheid niet en creëert some sort of a oneerlijkheid. Heel veel van mensen nou gaat recognize dat de moeder van, of de oma van sommige van jullie young Schorpioen is overlijden. En met de overlijden van je oma, dat is waar mensen gebruiken je oma naam te maskeleren, je vriendinnetje. Gebruik je oma naam om te maskeleren een situatie en creëer heel veel chaos. Dus heel veel informatie is naar boven water gekomen over some soort van geheim contractual overeenkomst dat een boodschap heeft gecreëerd. En heel veel verdriet voor een Schorpioen en een crave. Een crave, mensen recognize dat een crave had geleverd onder de naam en informatie van een Stenbock person. En een boodschap person was degene dat creëerde this contractual overeenkomst. Dus jullie Schorpioen, is zoals jullie Schorpioen besluit om alles door te geven. Omdat jullie Schorpioen wordt gepakt. En doordat jullie Schorpioen wordt gepakt, je besluit de waarheid te vertellen over deze situatie. Omdat je bent nou terechtgekomen in een oneerlijke situatie. Dus ik zie victimization is wanneer mensen denken, oh god, ik. Maar het is een situatie waar jullie Schorpioen vrouw was nou van op de hoogte. Dat wat je hebt gedaan in het verleden zal best wel boven water komen. Vanwege doordat het is een situatie dat als je wordt gepakt, je zal wel
voor het kan doen. En hier, ik zie dat jullie Schorpioen recognize dat verandering komt voor jou. En verdriet en Schorpioen, dat was geconnect met een weeskal. Je recognize dat deze weeskal heb je gebrak in een verkeerde, een zeer verkeerde val water. Dus een weeskal is nou verdrietig. En jullie, Schorpioen, denk, ja, ik weet het, ik snap het, maar ja, je weet wat je zat om te doen. Dus jullie Schorpioen is zo, het says, ja, victimize, is dat zo? Nee, weet je. Dus is een situatie waar een tweeling, een documentatie van een kind is nou boven water gekomen. En mens nou recognize, want een tweeling is gepakt omdat de tweeling creëert some sort of illusion dat een Schorpioen was een kind. En mensen recognize dat is niet waar. En weet je, het is een situatie dat heel veel mensen maken zich zorgen omdat er is een kind dat is vermist. En mensen weten niet wat een kind is. En het is een situatie waar die nou recognize dat een ram is achter alles wat is gebeurd. En er is zoveel probleem dat komt op in deze tijdlijn met eenmaakmensen, met de rechter en de overheid. De rechter is nou 2 keer opgekomen vanwege some sort of a geheim contractual overeenkomst dat jullie Schorpioen had gecreëerd. En een tweeling is nou gepakt. En samen met de tweeling dat is opgepakt is ook een Leo, een weeskal en een boodschatter. Omdat de documentatie, communicatie en e-mail leveren op zoveel informatie wie deze mensen zijn en wat deze mensen hebben gedaan. Dus het is een groot succesvol outcome. Het is een bitterzoet week in de eerste week. Balance komt in de tweede week. Renewal komt in de derde week. Maar in de laatste week, sommige van jullie kreeg, voelt zo het says, ja, ik krijg de bitter eind van de stick. En het is een situatie waar sommige van jullie Schorpioen was van op de hoogte dat de kreeg was niet goed bezig. En sommige van jullie Schorpioen is van op de hoogte dat de tweeling heeft documentatie, informatie dat is niet van ze. Dus het is een situatie waar de eind komt en heel veel van jullie voelt zoiets als je bent de victim naar een situatie, maar het is een situatie waar je was van op de hoogte wat je zit te doen. Het is een bitter pil om te slikken, maar het is wat het is. So the cycle is now over for a weeskal. And this weeskal, samen met de leeuw en de ram, is now in de fits omdat die hebben deze mensen gepakt. En verdriet, heel veel verdriet voor deze mensen. Maar het is een situatie waar sommige van jullie Schorpioen denken, wow, it is what it is. En heel veel van jullie Schorpioen transition. En heel veel van jullie Schorpioen in je huis, jullie Schorpioen, maak je zorgen over je kind. Omdat je weet dat je kind is nou in heel veel problemen. Dus het is een situatie waar sommige van jullie Schorpioen het betaald om je kind iets te krijgen. En nu dat je kind is in de problemen, it is so it says, ja, but you see, het is een situatie wat je hebt eerder gedaan. Het is jouw geluk. Dus je denkt, oké, deze keer doe ik het. En nu dat je wordt gepakt, het is niet zo leuk. Ik wens en ik hoop dat het komt goed voor jullie. Het is moeilijk, dames en heren, maar het is mensen en situaties dat je hebt in je leven binnengehaald. Je moet weten, wat is de consequenties? Wat gaan gebeuren als ik ga mee met deze mensen? En dat is een situatie wat jullie hebben niet goed nagekeken. En dan nou recognize je hoe deze situatie is nou vervelend voor jou. Omdat je recognize dat je bent gelopen op de verkeerde weg. Namaste.